Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na de wat teleurstellende opviering van Vlienenwieke in Os, het puntenverleenwaarden, maakt het Cambuur hem deze week op voor de thuiswedstrijd in Jong FC Utrecht. En dat gaat bepaald net van een leien dakje, want de corona slag dus weer daar in de selectie. En er binnen blessures en er is een speler die het voortgaat. Muren, Schouten, Orad Mangoen, Akkoy, ze zijn er al die net bij. Korte, nog een twijfelgeval. En dan is er nog Kellyan van der Kaap, die deze week na elke dag een contract tekenen bij een Israëlische club. En dus KSC de tarriering op de wedstrijd in Jong FC Utrecht is lastig. Henk de Jong. Ja, is lastig, maar ik ga wel een... ik krijg haast de training ik zo, de vonken erouw. Ja. Training hebben we nooit een klacht. Hè. Het is een hoop plezier, want dat is het allerbelangrijkste in voetbal. Dus kwaliteit. Nou, dat zegt Stuart ik weer. De wedstrijd is wat moeizamer. We weten waar het terugkomt. En dat is duidelijk te zien dat hij een beetje verstand voetbal had, shot ik. Maar daar ben ik mee aan de gang. En verder gaat het ook omdat we wat in een team zijn. Daar zeg ik even twijfel in. En daar bedoel ik met druk. Hè, dat we zelf denken, oké, wat gebeurt er nou? Eén team. We vallen met z'n allen aan. Krijgen we de bal net goed voorin. Is verdedig ik met z'n allen. Nou, daar ben we bot mee bezig geweest. En waar traint op hoe we beter voetbal kennen. En meer is net, want het draait over een maand is de hele situatie hoor. En misschien mooi wordt. Egin Robert Muren dus bij Cambuur. De topscutter die kan helaas net meedoen. En dan is het de vraag, waar zet je in een spits? Delano Ladan? Nee, dat zal echt net slagje, want die is net fit. En dus ging de gedachte uit naar een basisplak. En dat zou het eerste worden voor Maarten Pauwels. Toch, Maarten? In de basis toch? Ja, dat zou zomaar kunnen zijn, ja. Niemand weet het nog, behalve wij. Ja, precies. Ja. En je mag het natuurlijk niet echt heel hard op zeggen. Dat deed de trainer ook niet helemaal. Maar wij denken dat het wel zo is. Als jullie dat denken, ja, ik ga het ook niet zeggen. Nee, dat snap ik. Maar kijk eens even naar de afgelopen week. Want het is wel weer een gekke week geweest eigenlijk. Hè? Met blessures, coronagevallen. Hoe hebben jullie dat beleefd? Ja, weer corona inderdaad. Onder een paar spelers. De vrouwtjes. Het is lastig. Je hebt een best wel kleine selectie nu, 15 spelers hebben. Maar alsnog hebben we een goede selectie staan. En ik denk dat we gewoon met vertrouwen deze wedstrijd in moeten gaan. Het is wel smal aan het worden. Er zijn maar 15 man. En je kunt ook niet uit jong 21, je kunt eigenlijk niks. Ja, maar je kan het dan met 11 man. Dus, ja. Is genoeg hè? Ja, is genoeg. Ja. 15 is al veel eigenlijk. Ja, nee, dat komt goed. Dan kom ik terug op mijn beginvraag. Ja, je gaat toch in de basis starten, Maarten? Dat gaan we morgen allemaal zien. Allemaal stiekem geheimpjes hier zo. Dankjewel. Hoi. Nou, dan maar zien wat de opstelling is. En dan kunnen we zien dat Maarten Pauwels er net in staat. Mitchell Paulussen is de vervanger. Egin Robin Molen, hij rekken vlak voor de wedstrijd nog blesseerd. Michael Breij is zijn vervanger. En dan de wedstrijd. Mooi balbezit voor Jong FC Utrecht. Traint terug de oud-trainer van Cambuur, René Haken. Hier mist de keeper. Is het voortwerking van Kelvin McIntosh echt net geweldig. En komt er het schot van Malahi. Maar er is boetenspul constateerd door de assistent Franka Overtoom. Ze had gelijk, want Siljan Mokono die zit in de baan van het schot in hinderlijk boetenspul. En dus gaat dit feestje voor FC Utrecht net terug. En bloot het dus 0-0. Dit is een klap. Giovanni Troepé. Maar de koptje Sambisa aan. David Sambisa. Boom. Krijgt weer waarom Sambisa van een blessure. En dan haal je dit. Troepé kan verder. Van Sambisa zit de wedstrijd erop. Ik ga hem nooit de wedstrijd jongen. Het liep het al hier gelukkig een beetje te vallen. Maar hij moest wel vervangen worden door Alex Bangura. En dan een vrije trap voor Cambuur. 2 man achter de bal. Mitchell Paulussen die het even naar die bal tar rent. Maar het is Mees Hoedemakers die vrije trap nemen zal. 23 minuten staan er op de klokken. Dit is een mogelijkheid voor Cambuur. Hoedemakers. En die ziet krek oer de goal hinnen van Joey Houweling, de keeper van Jong FC Utrecht. Net een minder vrije trap, maar krek net goed genoeg. De corner dan voor Cambuur. Het uitverdediging van FC Utrecht is net echt lekker. Dit is een overtreding. En dat betekent dat er op een nieuwe vrije trap komt. Op exact hetzelfde plak als Nies Krekt werd Mees Hoedemakers de goal net treffen koer. Dan is er oerlis tussen Hoedemakers en, ja wist, Mitchell Paulussen. Zil ik nog maar, zei Paulussen. Is best.
best, doch maar. Zo zei het Hoedemakers. Hij krijgt de zegen van Hoedemakers en dus kan Paulussen de onren nemen. En let op, want dat doet hij heel toek. Keurig bij die Moordeloos op de peel. En ja, daar is hij. De Lietseman, Isaac Calon. Hij scoort voor Cambuur in de 40ste minuut. En dat betekent dat de Ljouters op vastsprong komen. Op slag van rechts, hoe je ze kennen. Even zien hoe toek Paulussen die bal om die Moorde krult. Keeper is te let. En dan is het een prima reactie van Isaac Calon. Zij er te reageren op een reboundje. En dus is er een voorsprong van Cambuur op slag van rechts. Dit is geen training. En dan moet je het al hier terug. Dan kan Cambuur de onval opzetten. Geeft de bal naar de linkerkant, naar Isaac Calon in. Ja, dit is prachtig. Dit is echt prachtig van het Lietsemantje daar van de linkerkant naar binnen komen. En dan maar Joksuit Heddy. Zijn favoriete manier om doelpunten te maken. En zo is het op slag van rechts. 2-0 voor Cambuur. Hier is er geen overtreding van Michael Breij. Kan de bal oppikt worden door Mitchell Paulussen. Geeft de bal naar de linkerkant. En dit doet hij meer als vertreffelijk. Isaac Calon zet Cambuur op slag van rechts op een 2-0 vastsprong. En dan denk je, er is ook niks aan de hoorn. En eigenlijk is er ook niks aan de hoorn. Cambuur had het verzet brutsen. FC Utrecht dat hier de bus parkeert. En dit is werkelijk heel curieus. Want het is Ruben Kluiver die de bal op de kop zit van Mitchell Paulussen. Die gaat knock-out. Maar dan is er Michael Breij. Prachtig voor hem zelfs. Als vervanger van Robin Mollin. Boom, daar gaat Paulussen knock-out. En daar is Michael Breij. En die scoort vrij vlot naar de rest in de 48e minuut. Dan is het 3-0. Ja, dan is die wedstrijd spelen voor zelfs. En kan Cambuur onvallen. Constateert er rond de achter de linies. En is hier doelpunt nummer 4. En dat is de tweede voor Isaac Calon. Even tochten we nog dat het Mitchell Paulussen weer die de bal als laatste onrekkert. Maar hier is dadelijk heel goed te zien dat het net het geval is. Hij jouwt hem een setje, hè. Calon die zei niet Paulussen wegwezen. Ik maak je mijn tweede goal. En dan komen de vingertjes omheen. Mooi is dat. En zo had Cambuur een riante 4-0 vastsprong. En is de wedstrijd eigenlijk een bal spelen. En kinderen naar hartelusten nog even onvallen worden. Hier van over de rechterkant kan die bal voorzet worden. En daar komt het schot van Mitchell Paulussen. En dan denk je van dan had hij toch lekker scoort. Maar nee, je staan er 2 hinderlijk boete spul. Correct als bij Utrecht in de eerste helft. En dat betekent dat dit doelpunt terug aangehaald wordt. Goede beslissing van de assistent Franka Overton. Hier in beeld. En zo bleef het dus gewoon 4-0. Dan FC Utrecht. Onval over de rechterkant. Dit is eventjes net altijd goed verdedigen van Cambuur. Dan kan de bal van de rechterkant voorlutsen worden. En dan is het er Jerry Hilterman. Een van de invallers aan de kant van FC Utrecht. Die het hier maken. Dat is de frustratie van de keeper Versel Stevens. Want de keeper wil hoeveel doelpunten zijn eigen ploeg. Ik maak het de 0 houden. Dat slag het dus net. Het is 4-1. Ook keepersprutsen trouwens. Dit is Joey Houweling. Dat is de keeper van Utrecht. En die speelt hem hier wel heel simpel in de voeten van Isaac Calon. Noem maar op Fjouwer, ja, dat klopt. En daarmee pakt Cambuur nog even uit. Maar de voorsprong 5-1 is het voor de Ljouters. Maar dan is het nog net helemaal die. Want dan krijgen we nog een hoofdstukje Alex Bangura. Die is hier in balbezit. Daar komt hij in balbezit. Denk je nou even waarom lezen. Ja, dat is net handig verzels. Hij speelt hem in de voeten van invaller Tim Pieters. En die passeert de keeper van Cambuur voor de tweede keer. Die is lullig. En dat begreep ik heel goed. 4-2. Want dit is natuurlijk de klungeligheid ten top. Pieters docht dit goed. Passeert Stevens. Die drukt hem nog wel naar de zijkant. Maar het werd 4-2. Cambuur pakt 3 mooie punten. En dit is verzels de man van de wedstrijd. Isaac Calon. De eerste, heel alert gereageerd. Rebound, je bal op een paal. Je was er als een kippen bij, hè? Ja, spitsencoach, hè? Ja. Ja, het was een vrije bal van Mitchell. En ja, ik liep gewoon blind door eigenlijk. En die bal viel van mijn voeten. Dus kon ik hem lekker binnen tikken. Ja. Het tweede doelpunt was echt een prachtig doelpunt. Hè? Je raakt hier lekker hoor. Lekker een beetje diagonaal in de hoek, verre hoek. Prachtig. Ja, klopt. Ja. Het tweede goal is... ja, dat is hoe ik ze het liefste maak eigenlijk. Gewoon naar binnen komend en dan in de lange hoek schieten. Dus deze zat er wel lekker in, ja. En dan die derde, die gaf ik in mijn verslag, omdat ik het maar 1 keer zag, aan Mitchell Paulussen. Maar nee dus. Nee, dat was ik. Volgens mij duwde ik hem zelfs een beetje weg. Ik wil heel graag die derde maken. Ja. Dus derde was ik ook, ja. En de vierde was een cadeautje van de keeper. Ja. Toch? Ja, dan moet je hem lekker uitpakken. Maar je schoot hem er heel beheerst en rustig in, moet ik zeggen. Ja, ik had er al 3 gemaakt, dus ik had super veel rust in mijn hoofd. En ik dacht gewoon van die bal gewoon drukken in de verhoek en hij lag er gewoon lekker in. Trainingen zijn geweldig. Eerste week weer, we genieten op de trainingen. Ik ben de hoesreden, ik zei Chiniaan, ik zei deze pakken we. En toen kwam Joet Mollin er naar bij. Ik ga me er eerst druk om maken.
Dus dat hier wel weer in de kop. Ja, maar die jongens die nou spelen, die verdienen ik. Hè. Dat is wat ik steeds zeg. We hebben zo'n goede selectie. En dat we nog een paar keer wat minder in een kleed, zei zo. Ja. Aan het eind van de rit zit alles weer goed mat. En, nou, het is wel een leer voor de West. Hè, dat we, als we met z'n allen aanvallen, om ik met z'n allen verdedigen. En, nou, daar hebben we de hele weekend mee bezig geweest. Hè. Heel simpel zijn. Komt op heel andere dingen aan. Hè, maar zij is het simpel zijn. En, nou, was het voor jongens. En wat ik mooi vind, zij spelen dus eigenlijk met het Man team, hè, met het sterkste team. Ja. En in een systeem 4-3-2. Ja, als je parkeert de bus, dan wordt het dreig. Ja, maar dat hebben we gewoon geweldig in. Dus Mikey Breij komt langs, heeft het kramp, hè. Hey Mikey, hoi jongen, genieten hè. Nee, mooi hè. Ja, want Breij moest erin en ja, heeft er echt nog toch van, ja, hoe doe ik het dan? Moest er heeft het omzet, want hij zit hier in de spits en dan zak het Paulussen uit, dus je moest hem wel weer wat veroordelen, denk ik, of nee? Ik zie je vertellen, ik moest even naar het toilet, dat maakt was voor de wedstrijd en dan weer familie betiert. En Sander zit in het trainerskamer. Ik kom eraan, hij zei Henk, ik zei ja, ik weet wat je wil zeggen. Ik zei Breitje kan ook in de spits. We denken heel vaak zulke gekke dingen. Ja. En toen ik Breitje vreeg, ik zei, speel eens in de spits. Ja, trainen, dat kan ik wel goed. Nou ja, en Mitchell bleef met start. Maar we toch dat Mitchell in de bal zakken. Die kan heel goed voetballen. En dan krijg je de rennende jongens eromheen. Het was echt snelheid. Maar toen werden de vreeg op middenveld eigenlijk dat we daar voetbal kregen. Toen hebben we het omzet. Nou ja, en dat had ze al heel geweldig in. En dan is dit de stand. Almere City on kop met 13 punten uit 4 wedstrijden. NAC Breda nog zonder puntverlies. Tolve uit 4. En dan is der Cambuur op een tweede plakje met 10 punten uit 4 wedstrijden. Onderaan Topos met 1 uit 5. 3 mooie punten voor Cambuur. Die zitten maar weer in de pocket. Dat kan helpen voor de toekomst. Cambuur speelt het overigens net jaren weer als die oer een week. Dan is in Helmond Sport de chinstander. En vanzelfs ben wij er dan ook weer bij een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.